Waar ik van droom, is dat ik straks, als ik grootvader ben en oud ben, net zo goed naar mijn kleinkinderen kan kijken als mijn grootvader, die 40 jaar ondergronds heeft gewerkt, naar mij keek toen hij met pensioen ging. Namelijk naar een nieuwe generatie die in staat is de toorts over te dragen, die in staat is een betere toekomst voor ons allemaal naderbij te brengen. Jullie kunnen dat, we gaan dat samen doen. Mensen, wees trots op Heerlen. En daarmee wil ik graag op dit moment, als het kan, als het mag, het jaar van de mijnen officieel tot geopend verklaren. Open oog over toekomstige ontwikkelingen. Bekijk ze in veel breder perspectief. Probeer de effecten veel breder in te schatten. Ook de demografische effecten, mondiale economische ontwikkeling. En neem dat mee in je plannen. Doe je dat niet, dan kom je jezelf vanzelf weer tegen. Er is in die tijd ook nauwelijks aandacht geweest voor het feit dat de gehele maatschappelijke structuur van de mijnstreek met Koel en Kerk samenhing. De mijnsluiting viel samen met een razendsnelle ontzuiling, ontkerkelijking en individualisering. Een zegen voor persoonlijke vrijheden. Een zegen voor de ontwikkeling van het individu. En iedereen van mijn leeftijd en ouder kan zich die vrijmaking van ouders of van andere familieleden nog heel goed herinneren. Wat we nou als vanzelfsprekende vrijheden vinden, waren voor onze ouders nog dromen. Maar het was een zegen voor de vrijheid. En tegelijkertijd een hele grote uitdaging en volkomen onderschatte uitdaging voor de gehele maatschappelijke, culturele, educatieve en politieke infrastructuur van de mijnstreek. Ik denk dat IBA, waartoe de streek heeft besloten, de internationale bouwausstelling, onder leiding van voormalig Rijksbouwmeester Jo Koenen, volgens mij heel goed de fundamenten van die samenleving kan laten zien in bouw, in infrastructuur. En op basis daarvan een visie kan ontwikkelen hoe de bouw, hoe de bebouwde omgeving, hoe de fysieke omgeving kan bijdragen om ook de toekomst meer vorm te geven. Ik heb daar hoge verwachtingen van. En ik zal Jo Koenen, waar ik kan, ook daarbij zeker ondersteunen. Daarmee kan de mijnstreek, en ik blijf hem zo noemen. Iedereen kan wel over Parkstad hebben, voor mij blijft het de mijnstreek. Daarmee kan de mijnstreek in mijn ogen een kwantitatieve sprong voorwaarts maken. Ik ben ervan overtuigd, als je kijkt wat de meest kansrijke regio, je neemt het groot, in Europa is, dan is dat de Benelux met Noord-Rijn-Westfalen. En het hart van die regio, daar liggen wij. Als je daar de grenzen weet weg te poetsen, dan kan dat hart van die regio, de hele regio en heel Europa, van zuurstof voorzien. Zuurstof. De versteende longen van mijn opa konden aan het einde van zijn leven geen zuurstof meer opnemen. Hij was daarover niet bitter. Wel over de mijnarts trouwens. Die zei doodleuk,
Meneer Eijnes, dat komt door het roken. U rookt te veel. Daar was hij wel bitter over. Maar hij was niet bitter over hoe hij erbij stond, omdat hij wist dat hij dat niet voor niks had gedaan, dat harde werken. 40 jaar onder de grond, schiethouwer. Wat zeg je? Doof als een kwartel. Hij had het niet voor niks gedaan, want hij had zijn dochter en zijn kleinzonen een kans gegeven, een kans die hij zelf nooit gekregen had. Wij eren hem en zijn koempels niet door te zwelgen in nostalgie, maar door ons rekenschap te geven van hun nalatenschap, van hun kracht, van hun aanpassingsvermogen. En hierin een opdracht te zien, onze mijnstreek beter en sterker aan onze kinderen en kleinkinderen door te geven. Glück auf! Dat is heel schravelen. Maar je gaat ja toch met plezier. Ja, toch, naar de koel.
dat ga je nog missen. Die vriendschap, die kameraadschap. Het is je leven en dat blijft het ook. Ook al werk je niet meer in de koel. En vind je het helemaal niet erg om ander werk te moeten doen. Ik wil wel op Spijkerij blijven. Toch? Met of zonder de Willem-Sophie. Ik wil toch op Spijkerij blijven. We blijven toch op Spijkerij? Nee. Ja. Toch? Ben je vroeg dat ik weet waar ik aan toe ben? Die onzekerheid die was ja niet meer te verdragen. De stemming was slecht de laatste tijd. Nee. Ik had nooit geloof in zo'n soort oplossing. Er is ja eindelijk een minister gekomen op bezoek die ja wat heeft meegebracht. De Maurits gaat dicht. Oh. Men moet zich toch nog realiseren wat dat gaat betekenen. Elastiekjes maken, borstels, auto's in Born. Ze zullen toch iets moeten vinden wat bij ons past. Ik zal nooit vergeten, op een zondagmorgen vroeg mijn pap, 16 was ik geworden, vroeg mijn pap, wie wil er een keer ondergronds op de Willem-Sophie? 1 keer. Ik zou nu niet meer durven, nu toch niet meer. Nee? Ik ben vroeg dat ik jouw pungel niet meer hoef te wassen. Als je de box uittrok, stond het stief van het stup van de koel. En wat? Als wij nou eens veel minder loon krijgen. En wat? Met de kinderen. Later. Met de kinderen. En de koel. Radio Luxemburg. Radio Luxemburg. Zet dat maar eens op. Laat dat maar eens horen. Dat maakt me ja vroeg. Zet dat maar eens op. Laila, du die eine Nacht erwähle mich, küsse mich und quäle mich, denn ich liebe. Tienduizenden negatieven van foto's die fotografen van de staatsmijnen hebben gemaakt tussen 1904 en 1974 zijn van de ondergang gered. Archivaris Harry Strijkers uit Sittard is al een paar jaar bezig met sorteren en scannen van de foto's. En vanaf morgen zijn de eerste ruim 10.000 foto's online vrij te vinden. Dit zijn enkele van de tienduizenden foto's die archivaris Harry Strijkers inmiddels heeft gesorteerd en gescand. Sinds 2011 is de historicus bezig met het fotoarchief van de staatsmijnen. Ja, ik ben op dat gebied de laatste der Mohikanen, zeggen ze. Dus, en dan zeggen ze altijd, Harry, doe nou zoveel mogelijk
beschrijven. Scannen klopt wel. Om goed te sorteren moet je de zaken wel herkennen. Waar was het precies, bij welke mijn en in welk jaar? Maar Harry is wel zeker van zijn zaak. Tijd voor een test. Even kijken. Deze? Oh, dat is toch een glasnegatief. Die zijn natuurlijk ook heel, ja, die zijn natuurlijk heel, je ziet, ze zijn goed verpakt. Want die zijn erg kwetsbaar. Dat is, dat zijn de 2 schachten van de Moritz. Dat is een negatief, een glasnegatief, staat bij Moritz Geleen. Dat kan niet missen. Die is alvast goed, maar in de kelder staan nog vele negatieven op hem te wachten. Want waar zijn we nu? In de deporuimte, hè? In het Walhalla. Waar dus de negatieven en de foto's opgeslagen zijn. Dus deze foto's, deze dozen, die moet u allemaal nog controleren? Ja, die moet u allemaal doen. En dat zijn er heel veel. Dus nog heel veel werk. En als ik dat allemaal nog moet gaan doen, ik hoop dat ook, moet ik wel 100 jaar worden. Für Gott nu vertrokken, terug in de grond. Op de Domlejalen, daar worden ratten. En als je daar op nachtdienst heb ik op zo'n laadpunt, was ik aan het werken, nachtdienst, dan was je maar helemaal alleen. Dan had je de boterham, als je ze nog in de zak had, als die rat ze niet had al opgegeten, maar na de angst, dan pakte ik met die boterhammen. En dan deed ik daar een touwtje of een stukje draad omheen en dan hing ik me dat ergens op. Dus dan kon die rat er niet meer aankomen, maar die vrat door de jas heen. Dan dacht je, nou eet je de boterham en dan stond het stop. Dan was de boterham verdwenen. Dan had je nog wat papieren in de zak. En als je dan zo zat, of je was, dat kon over zo'n buis, dus van het water of van de lucht, die buizen, daar waren dieren bij, die waren zo lang van die ratten. En dat kwam door de rivier de Worm. Die moesten wel ergens, dat die daar naar de mijn in konden, dat een uitgang was of zoiets. Die gingen door alles heen. Ja, en op de Wilhelminde waren muizen. Die kwamen met het houden naar ongeren. Boven wordt dat houden dichtgelaten mee, waren ze gewoon met de muis wat er is zo te komen met. En die gaan nog grond. Die houden niks anders, dat betekent wat 4 bios worden. Dat kost ook hangen, daar worden die jas, die kost hangen hoe ze wil. Die krakken, die komen niet terug. En halverwege, boem, stop. Verdomme, wat is nu los? Dan zit ze in de zak en dan moest je denken dat dit een honger is toch. Wat is nu los? En deze kant, 2 liften en direct daarna heb je ook 2 liften. En toen kwam aan die kant, daar kwam iemand naar beneden en die zag goed. Jongens, zit maar rustig. De hoofdrem is erop gevallen. Het is zo van elkaar. Een paar minuten, toen liep het weer. En nu ben ik nog altijd bang in de lift. En als je dan onderop stapt en je kijkt naar boven, door de schacht naar boven, kan je wel eens zien, als je aan de bovenste etage zit, dat er een luik in de open is of zo wat, dan zie je zo'n heel klein vierkantje. Zo'n heel klein vierkantje licht. En daar is dan de opening van de schacht. Dan moet je altijd breder. Als je blijft kijken, altijd breder, altijd breder. En dan kom je boven en als dan in de zomerdag, dan moet je nog eens even met de ogen knijpen. Dan heb je daar 6 uur in dat donkere gat gezeten. Zeg maar 6 uur dat je werkt. Je moet 8 uur werken, maar je hebt bijna plaats 1 uur nodig dat je op je werk bent. Ik zal u vertellen, ik ben er 37 op de mijn gekomen, in oktober.
Dan kreeg je dat jaar, dus bis januari, geen verlof. Je kreeg dat jaar wat volgde, 12 maanden kreeg je geen verlof. En dan dat jaar kreeg je verlof, 6 diensten. 6 verlofschichten. Met 33 jaar hadden we, dus dat was het meeste, 16 verlofschichten. Maar als ik die kaart kreeg met nieuwjaar, en het was februari, en het was wat, over Duivel moest ik wat doen of wat. Dan ging ik weer niet, pakte ik weer verlofschicht. In mei had ik geen verlof meer. Dan waren ze op. En wat zei de vrouw dan? De vrouw, die bemoeide zich dan niet mee. Wat ik deed, dat was goed, want ik was op haar. We hebben geleverschot in Frankrijk altijd, hoor, gewoon. We waren tot 2, we hielden elkaar, anders hou je geen 65 jaar uit met een vrouw. Dat is toch heel logisch? Nee, maar die kon niet meer op vakantie lekker met u dan? Als u de verlofdagen... Maar vakantie bestond vroeger ook niet. Dat was wat voor rijke mensen, maar toch niet voor ons mensen. Er zijn mensen geweest, die hebben nog nooit Maastricht gezien vroeger. Was ze nooit geweest. Die waren van hun eigen dorp, zijn ze nog niet af geweest. Op Dijrolduc, dit is een van de plekken waar de fietsers straks langskomen. Maar er zijn meer plekken die herinneren aan het mijnverleden in Zuid-Limburg. Ze gaan door de groengebieden van de Worm en uiteindelijk komen ze dan terecht bij Snowworld. Dus de gedachtenniskapel, de leerschool. En van daaruit gaan ze richting de Brunsumerheide. En uiteindelijk komen ze dan hier in dit mijnmuseum terecht. En als ze willen kunnen ze dan even naar binnen. En dat geldt voor al die plekken waar ze langskomen. Ze kunnen daar even gaan rondkijken. Zoals hier in het Mijnmuseum in Heerlen, waar allerlei spullen liggen die mijnwerkers vroeger gebruikten. Zoals bijvoorbeeld deze pungel. Alle deelnemers aan de familietocht krijgen van tevoren van ons een pungel. Deze pungel kunnen ze vullen met hun eigen proviand. En mogen ze dan onderweg meenemen, net zoals de mijnwerkers vroeger deden. Wat zit erin? Een flesje water, wat fruit en een gezonde snack. En de deelnemers aan die familietocht krijgen dat dus straks mee. Maar er zijn ook andere afstanden die kunnen worden gekozen tijdens Limburgse Mooiste. En de mijnroute die blijft ook na het evenement intact. Het is een onderdeel zeg maar, van de knooppuntenroute. Je gaat van knooppunt naar knooppunt. Dat is beschreven in de brochure die daarvoor gemaakt wordt. Want het is niet zo dus dat we naast de molenroute en de kastelenroute en weer eens een keer nog een nieuwe route met nog nieuwe bordjes aan alle palen. Dat gebeurt er dus niet. De organisatie denkt dat honderden fietsers, jong en oud, de mijnroute gaan rijden. Ik zat met 30 man in zo'n pijler. En er waren er 2 die zo'n masker op hadden. Dat was ik en er was nog 1. En daar hebben we altijd aan gehouden, aan dat stofmasker. Dat was voor mij heel belangrijk. Want als ik dat openmaakte, einde dienst, dan viel hij de schoenen uit. Dat was koolzwart. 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 Dat masker was koolzwart. En dan heb ik dat altijd, zei ik altijd die collega's, hier, eens kijken hier. Wow, je kent niks van dragen. Dan weet je, de jonge lui, dan wordt het geoutdut. Maar ik had genoeg gezien thuis. Hè. Ik had genoeg gezien thuis. Trompetist Otto Zerdoner wordt ook koelman. Hij loopt er over de oude resten van de ON-veer. Ik ben ongeveer een jaar of 7 ondergrond gewerkt. Dat noemden ze vroeger de laagste pijler van Europa. Dan hou de koelet. Dan wordt op de staatsmijn, dan weer door. En dat wordt dan toen ook op de ON3. En we gingen smurfen, we worden gans in oliepakken. En dan daar liep ook water door, voor de stof. En hebben ze geschoten en ben ik erin gegaan. En midden in de pijler bleef ik aan het hangende hangen. En dat was maar zo leeg. Ik moest kopen op de boek. Hè. Toen kostte het juist 3. Naar links en rechts. Ja, en toen
is mijn zo'n schrik gekomen. Dan hebben ze me losgemaakt. Dan ben ik de pijlen uitgegaan. Dan heb ik gezegd, en hier nooit meer erin. Hij was een machinist ondergronds, deze man, op Blankestein. Er waren machinisten die reden op die treinen ondergronds, en die treintjes, en door die enge gangen. En die moesten altijd met het hoofd uit die locomotief kijken, voor of achter. Hè. Er zijn er verschillende aangekomen zonder hoofd. Ja, die trein bleef maar doorlopen. Hè. Had hij zich naar buiten gebukt, dan werd een stempel uitgeslagen van ondergrond tot de druk. We reden 100 keer langs en de 101e keer was het verkeerd. Hè. Ja. Ja. Ik kom in gesprek met de leider van de Walkers, dat was Jean Ennemee uit Maastricht, Itteren. En op het einde van het gesprek vroeg ik hem, waarom had er nooit een Limburgs liedje gemaakt? Dan zat toch met allemaal Limburgse jongens. Waarop Jean een beetje perplex zei, ja, dat is een genre eigenlijk niet. Maar ja, toen kom ik hem een tijdje later weer tegen. Zei Jan Loestrens, toen vroeg ze laatst van dat Limburgse liedje. Hij zei, je gaat geen tekst schrijven, maar van een tekst te houden. Dat is over ze een Limburgs liedje willen maken. En dus zitten we in Siemenswits, laat maar gaan. Toen ging ik met Annie op vakantie, kort daarna. En ik zocht mezelf eens gaan vervelen in het restaurant. Toen ben ik zo voor mezelf gaan zitten schrijven. Ik kost nog wel eens groot versjes maken op verjaardagen met Sinterklaas. Dus ik kompels Henk, grote Henk, werkloze Henk. Dus zo kwam als vanzelf uit mij dat verhaal boven van de ellende van de mijnstreek. Het wordt geschreven als carnavalsliedje. Hè? Een of andere mijnwerker die is werkeloos en die gaat op de boemeltour. Maar zo je dat blijkbaar bij de volksaard van de Limburger huurt, die nogal de neiging had om bij teleurstellingen of tegenslag met een kwinkslag op te pakken, wordt dat eigenlijk een vrolijk liedje. Ongeschikt, dat is niet geschikt voor een carnavalsliedje. Dan moesten ze aan Jan vragen of er niet meer van die teksten kunnen maken. Zou het zo meer kunnen schrijven over de mijnen en de mijnwerkers? Zo, ja, wieso? Nou zitten er zoveel door een langspeelplaat van kunnen maken. Niet voor de Walkers zitten, maar gewoon als vrije tijdsobject. Doe en ik. En dan zoeken we er muzikanten bij. En van een mooi langspeelplaathand. Met een hoestrum met foto's en teksten. Het heeft toch leuks gedaan. Maar ik vond die woord vond ik toch zo dramatisch allemaal. Dus het is toen een luisterliedje geworden. Ja. En ik heb dat toen destijds, ik werkte toen in Sittard. En ik heb dat toen op een urkeltje, we stonden in een hoek van de klas, heb ik daar met gespeeld. En daar is eigenlijk dat liedje ontstaan. Ja. De koele stouw, der schengelt zich. De duivel hoort zijn laatste biecht. Adieu, pastoor. Dag, kale boer. Ik ga nu op de boemeltour. Nog iets passigers. Ik hoop dat er nog het avondeten nog het hongeruur gehouden had. Want we gaan zich uitnodigen om nu samen met de kumpels die honderden meters onder de grond zitten aan te schuiven met zo'n schaften. Een van de lui die dat nu gaat zingen, had het zelf nooit metgemaakt. Want hij wordt pas geboren wie de laatste koel al 14 jaar oud. Dat is de zwarte jonge man met het beroepsvoetballerskapsel.
Luister naar een van de zonen van Carboon, Rem Stijvers, die dat nu met zijn pap en dan nog Ben gaat zingen. Samen gaan ze gezellig botteren. Stieger, kan ik botteren? Gouden appetiet. Heus nu nemen skrotteren, want geen had appetiet. Onder de buschelspitsen, daar zit ze nerven in. En woest de weer is daar ietste, dan blijkt de shitty weer. Wat hast en op het broodchef? Geluten direct met slaam. Jij mich die van dik, Stef, ik ga kolen vlaam. Vasse werk, hoogloon, een dikke boterham met de jongen gluk af. Pompelag, spandex, sloes, de soepbekrok, vast werk, hoogloon, een dikke boterham met de jongen gluk af. Pompelag, spandex, sloes, de soepbekrok. Kolenvlaam met proemen in een oog gezet. Die goof het jupke vroemen, veel min snee met vet. Wil ze die niet douchen, voor een stukje woes? Nee, ik wil niet voesje, op de mien zit knoes. Kijk eens naar de stassen, want hij eet spek met zwaard. Doch Jules had rammenassen, hoe is naar eigen gaat. Slijk, hoogloon, een dikke boterham met de jongen gluk af. Pompelag, spandex, sloes, de soepbekrok, vast werk. Hoogloon, een dikke boterham met de jongen gluk af. Pompelag, spandex, sloes, de soepbekrok. Wat is de Frans aan het kijken? Ik wil weg met zeer. Doe Chris Miris de vlekken, dat smaakt wie na te nemen. Wie kunt ze dan die Chinese? Die kreeg ik van de vrouw. En Willem Edwin Stinkjes, werd hem in de zou. De Pipiloen had preskop, de Hubert Erpelsla. En Harry had een restrop van de kermisla. Vasse gordel. Hoogloon, een dikke boterham met de jongen gluk af. Pompelag, spandex, sloes, de soepbekrok, vast werk. Hoogloon, een dikke boterham met de jongen gluk af. Pompelag, spandex, sloes, de soepbekrok. Dus je het koude poetes. Ik ga zelf geslacht. Zeg, hoorst u dat een varken? Wij houden dat gedag. De kubus met een struifke, die hadden een voele maag. De vroot zich juist het duifke van der eigen slaag. Alleen de lange joepvlieg zo gaar die magerbats. Die kuit op en een dikke niks met een lange stads. Vasse werk, hoogloon, een dikke boterham met de jongen gluk af. Pompelag, spandex, sloes, de soepbekrok, vast werk. Hoogloon, een dikke boterham met de jongen gluk af. Pompelag, spandex, sloes, de soepbekrok. Rem Stijvers. Een voormalig mijnterrein van de Oranje Nassaumijn 1. Daar speelt het zich allemaal af. De ondergrond is natuurlijk steenkool. En die steenkoollagen die moeten weer eens wakker worden gemaakt.
Dat is het begin van het verhaal. Het gaat over het verleden. Het gaat over het heden. En we eindigen uiteraard met de toekomst. Het verleden is teruggehaald. Het verleden van de steenkoolmijnen. Het verleden dat zo belangrijk was voor deze streek. Iedereen werkte in de mijnen of werkte ergens anders en het had te maken met die mijnen. Het monster in gevecht met Lange Lies. En nu is Lange Jan aan de beurt. Met deze serie werk heb ik de Heerlense mijngeschiedenis in een ander jasje proberen te steken door de link te leggen met het communistisch Rusland in die tijd. We hebben nu een geschiedenis die in de leuke aspecten vertelt van hoe goed het wel niet ging met Limburg. En iedereen kwam hierheen om te werken en het was een voorspoed voor iedereen. Terwijl toen het hele systeem in elkaar gevallen is, bleef er niets dan ellende over. En de mensen die zaten eigenlijk gewoon met uitzichtloos bestaan bleven ze achter. De sluiting van de mijnen is een van de meest tragische gebeurtenissen geweest hier in de regio. En daar wordt dan nou een feest omheen gevierd. En dat is een beetje, dat wringt natuurlijk wel. En dan,
alles wat nou met kunst te maken heeft met de mijnen, dat is helemaal geweldig. Ze willen alle projecten en mijnwerkers koppelen aan kunstenaars en kunstenaars aan kinderen en kinderen aan mijnwerkers. En ja, van de mijn helemaal op te poetsen. Terwijl ook de minder mooie kant een keer belicht moet worden. Ja, je moet je verhalen echt van man tot man halen. Er is niet heel veel gedocumenteerd. En de dingen die gedocumenteerd werden, dus in Rusland, weet je, dat werd precies uitgezocht wat wel en niet gezegd mocht worden. En zolang er alleen maar goede dingen verteld bleven worden en niks kwaads over de mijnen. Lekker rood, hè? Heerlijk, man. Lekker bloed, man. Bloed is goed en pijn is fijn. De referenties naar de mijn of de Koempeltijd. Dat is A, sowieso een stukje eerbetoon. Dat toch wat familieleden die goed, er nu niet meer zijn. En B, ik vind het ook een mooi erfgoed om te hebben. En ook later door te geven, als het even kan. Dus ik vind dat wel belangrijk om te behouden. Ja. Ja. Dat was sowieso... het is een mijnwerkerslamp, hè. Ik ken ook verhalen daarvan. Dat dat natuurlijk pikdonker was. Toen had je nog van die olielampen onder andere. En ik heb wel eens verhalen gehoord toen als die uitgingen, dan had je daar echt een probleem. Het is gewoon een belangrijk symbool. Het is gewoon licht in het duister. En het is wel een mooi beeld ook. Je ziet het trouwens overal terugkomen. Als je op straat, als je goed rondkijkt, zie je overal van die kleine oude gietijzeren hamer en sikkel. Hamer en kapper. Hamer en... ja, je ziet het gewoon. Het komt overal terug, dus... Goed, mijn opa is een paar jaar geleden dan aan het COPD overleden. En ja, dan ga je toch wel meer verdiepen waarom en hoe en wat. En het is jammer dat de mijnen al dicht waren toen ik geboren werd. Dus ik heb er zelf in mijn jeugd niks van meegekregen. Ik heb met mijn vader daar nooit over gehad eigenlijk. Dus het is alsof er een generatie is overgeslagen. Ja, dat is vreemd. Ik voel Heerlen, ik ben Heerlen. Ondanks dat ik geen Heerlenaar ben qua geboorte. Ik twijfel ook niet over dat ik mij Heerlenaar mag noemen. Want dat ben ik gewoon wel. Ik speel heel graag met de symbolen van de regio, van de mijn. De hamer en de beitel en het rad van de liftschacht. Dat zijn natuurlijk wel hele herkenbare dingen. Voor Roda ook, in de supporters zien dingen gedaan. Dat was eigenlijk de plek bij uitstek om daarmee te spelen. Om met die krachtige symbolen uit die tijd, om die in te zetten. Om daarmee spandoeken en andere dingen te ontwerpen. En die drang was er, die feeling was er. We willen iets doen met dat verleden. We willen dat trotse van toen terug kunnen krijgen.
300 miljoen jaar oud. En als we gaan bekijken hoe de steenkool bestaat. 4, 5, 6, 7, die zien we niet meer terug. Dat is geen uit. Maar ik vind het wel leuk dat we nou met de groep zijn en dat die jongens nou ook zien van hey, dit betekent het nou. Koele stouw, de schengelt zich. De duivel hoort zijn laatste biecht. Ja, gevoel is wel belangrijk, dat je weet, vind ik, voor welke weggever werkt. En ik vind dat het gevoel wel belangrijk is. De boemeltoer. Regilio, ik moet ook afspringen, hè? Kijk eens maar bij Regilio. Heb je een trap? Heb je een trap naar beneden? Jezus. Een beetje hoogtevrezen hier. Ja, ik vind helemaal niks dit. Verstookte schijn en plukjes weer. Kom op. Kumpelschijn. Kumpelschijn. Kom je maar door. Bukken meneer. Waar is die helm? Zet in die helm op. Nu, we gaan dadelijk onze galerij vervolgen tot aan de kolenader. Aan de kolenader is er een trap gemaakt voor bezoek. Dalen we af naar 60 meter. En als we straks terug aan de schacht komen, gaan we misschien naar 12 meter boven. Die grote sterke heng. Kumpelschijn. Bied op die teng. Om te ondergronden. Niet toch de arme donder. We zijn allemaal oefeningen, hè. Dus vanaf nu de naam niet meer afzetten. Nog heel dichtbij bij mij, want mijn vader is havenarbeider. En ja, ik weet niet beter dan dat mijn vader altijd 's ochtends om 6:30 wegging en 's avonds om 7 uur binnenkwam. En toen ik een jaar of 12, 13 was, toen ben ik met hem meegegaan naar het werk. Ja, dat was slopend, ook voor hem. En ja, goed, ik moet zeggen dat ik dit wel heel indrukwekkend vind, hoor. De manier waarop, ja, hoe die meneer dat vertelt, dat ten eerste, maar ook wat je allemaal tegenkomt, dat besef je helemaal niet als je boven de grond staat. Ze kunnen het wel over hebben, maar als je hier nu beneden staat, dan denk je bij jezelf, goh, dat is toch wel heel bijzonder. Ik heb een Italiaanse kompel gehad, Luigi. Met mij 5 jaar aan waterscheidende kolenpijlers gewerkt, mocht na 5 jaar van de dokter niet meer naar beneden. In 5 jaar tijd, zolang volledig aangetast van stof. Maar ik heb ook mensen gekend die 25 jaar aan die pijlers hadden gewerkt. Die hadden niks. Maar laten we eerlijk zijn, wat jullie tot nu toe gezien en gehoord hebben. In feite was het een aanslag op je lichaam. Goed, wij gaan een stuk verder. Hij komt door! Alleen de hoek, u stiet bij het licht. Het monument van werk en zweet. Verschenkt verdrinkt, ziet niemands leed. Kumpelschijn, kumpelschijn. Werkloos en toe, die grote sterke heng. Hoop je dat ze hier nou, wat ze vandaag meepikken, daar nog iets op het veld van kunnen gaan laten zien? Ik hoop het natuurlijk wel. En iedereen hoopt het natuurlijk als je ziet van welke omstandigheden. Hè. Onze voorouders hebben moeten ploeteren en we zitten nu op 30 meter. En deze gaat heel diep. Maar dat je ziet, en we gaan zo meteen naar beneden. En dan zie je ook de gangen waar ze gewerkt hebben. Dat mensen zich wel realiseren van in welke goedheid dat men het nu heeft. Hè. De jongens hebben gisteren 1,5 uur in de zon kunnen trainen. En dat is ook hard werken natuurlijk. Maar het besef dat dit natuurlijk een hele andere wereld was. Waar iets anders gevraagd werd. Ik hoop dat dat wel met name de kameraadschap en de teambuilding ten goede komt. Nou, weet je, het is het hele gebeuren van Koempel. Ja, als je dit nooit gezien hebt, heb je eigenlijk geen enkele voorstelling van. Daarom vind ik het grappig dat op de tribune altijd mensen over Koempel staan te praten. Terwijl, ja, hoe lang zijn de mijnen al dicht? 45 jaar. Dus het gros wat er zit, heeft geen flauwe notie waar ze over praten eigenlijk. Kumpelschijn, kumpelschijn. Werkloos en toe, die grote Rode JC is ontstaan uit Rapid. Maar daar vroeger Limburgia, dat was de staatswinnaar, Hendrik. Allemaal ploegen waar mijnwerkers in vroeger.
En die elkaar letterlijk doorverhuren. Als jullie dat gevoel samen met jullie groep hier bij elkaar kunnen krijgen, dan weet ik zeker, dan eindig je bij de eerste 4 of 5. Daar ben ik zeker van. Jullie staan er 5 en 8, 9, 10. Top man. Allee. Nog één. Kom, wat met de grote help. Go mannen. We binnen niet die dagen zo. Loop paniek. Het is een lied en een clip met een duidelijke boodschap. Wie tatoeages, Ludex bont versieren. Het heeft daarom ook niks te verlezen. In feite, er is een hele hoop van het mijnverleden weggevaagd. En eigenlijk hebben we nu niks meer te verlezen. We kunnen eigenlijk alleen nog maar als mijn generatie en de jonge generatie vooruit kijken en zeggen van nou, we moeten de kansen pakken die er zijn. We hebben niks te verlezen, al vulde het hier is koud. Ivo Rosbeek, die zelf uit de Parkstad komt, wil vooral naar de positieve kanten kijken van de mijnstreek. Dus niet alleen naar de werkeloosheid, de krimp en de leegstand. Kent die dingen allemaal negatief zijn, kent ze ook positief zijn. Hè? In feite, dat is heel erg gunstig. Als jongeren kunnen ze heel erg goedkoop wonen, bijvoorbeeld in Parkstad. En als ze dat eens bekijken, zijn ze ook door de globalisering, de rest van de wereld wordt nog nooit zo dichtbij via alle digitale gebeuren. Zaterdag is de nacht van het Limburgse leed en dan zal dit een van de nummers zijn van Ivo Rosbeek. Getiteld dus Niks te verlezen. De wereld ligt om de hoek. En jij mag, even denken, goed zitten, ja. En ook met één been proberen op, juist, ja. Ik heb me laten inspireren door de Italiaanse mijnwerker. Die brachten natuurlijk hun eigen stijl, Italiaanse stijl mee, dus chic en altijd goed verzorgd. Ondanks het zware werk wat ze dan deden, dan toch zorgen dat je op zondag er zo goed mogelijk uitziet. De mijnen hadden in hun hoogtijdagen veel personeel nodig. Dat werd gevonden in landen als Italië, Polen, Slovenië en Spanje. De duizenden immigranten namen hun eigen cultuur en gebruiken mee. We vonden het een hele mooie uitdaging voor jonge designers heden ten dagen om de kleding van die groepen en de mijnwerkerskleding samen als inspiratiebron te gebruiken voor een nieuwe collectie, voor een nieuwe mijncollectie. Deze jurk heb ik gemaakt en ik ben er best wel trots op. Goed zo, je hebt het ook echt heel mooi gemaakt. En heb je het label ook al erin zitten? Ja, het label zit er ook al in. De collectie is de afgelopen week in elkaar gezet bij het project 100% Heerlen. Daar kunnen jongeren zonder baan werkervaring opdoen. Voor de mijnwerkers was het gewoon kleding. Als ontwerper kijk je er heel anders naar, want het is eigenlijk een blouse van de mijnwerkers. Dat zie je ook aan de split hier en hier. Het idee van de blouse zit er nog steeds in. Alleen is het dan een jurk geworden. Ik vond het heel bijzonder om te doen, want mijn opa heeft ook aan de schacht gestaan. En hij is pas overleden, dus ik vond het heel mooi om dit project te doen en ook aan hem te denken.
Schuif vrij! Schuif vrij! En actie. Doe maar iets lager het geweer. Klein stukje richting camera. En stop. Glückauf, de nieuwe film van regisseur Remy van Heugden, speelt zich af in Zuid-Limburg en is helemaal in het Limburgs gesproken. Geen toeval, want Van Heugden groeide hier op. Glückauf is een sociaal drama. Het gaat over een vader en een zoon die eigenlijk als een soort moderne outlaws hun hoofd boven water proberen te houden. In de beetje verarmde delen van de oostelijke mijnstreek. Dit moet de verdekker doen. Chris, je hebt meer kleur. Ik wil zien het Gouden Kalf voor beste regie gaat naar Remy van Heugden. Dank je. Ja, dank voor deze waardering, collega's. Voor een film die over onbekenden gaat, over vreemden, in een soms misschien wel vergeten stuk Nederland, zo voel ik het soms. Mijn Nederland. En voor Louis van Bios, dit is van ons. Ja, dit is heel speciaal. En dan door je eigen collega's gekozen worden, dat vind ik heel bijzonder. Ja, heel blij mee, heel trots. Volgende week ligt in de boekhandel het nieuwste boek van Marcia Luijten, Het Geluk van Limburg. Het verhaal eigenlijk van Sjaki in Heilust, in Kerkrade is dat, uit de familie mijnwerkers. Daar was hij eigenlijk voorbestemd om die mijnen te gaan, maar stiekem wilde Sjaki gewoon op het podium op om artiest te zijn. Sjaki is natuurlijk Jacques Vinders, die zich ontworstelt een beetje aan die mijncarrière en vervolgens zijn eigen pad kiest. Schrijfster Marcia Luijten heeft dat boek geschreven. Volgende week komt het uit. Je hebt zelf in Afrika gewoond, rondgereisd. Jij weet veel te vertellen over het mijnverleden van Afrika, de landen waar je gewoond hebt. Maar je wilde meer weten van je eigen roots. Je bent Limburgs. Jij keek tegenover het landschap van die mijn aan. Heb je gevonden eigenlijk wat je zocht toen je begon in deze missie 5 jaar geleden? Ja, zoals je zei, ik dacht van ja, ik maak verhalen over de kopermijnen in Zambia, alle grondstoffen die in Congo zitten, de olie in Oeganda. En toen dacht ik, maar mijn geboortegrond, dat is gewoon ook allemaal delfstoffen. Daar zaten die mijnen. En wat weet ik er nou van? En toen realiseerde ik me dat ik eigenlijk zo weinig gevoel had voor wat daar echt precies gebeurd was. Ik dacht steeds, hoe kan het dat 50 jaar later dat gebied nog niet op kracht is? En ik dacht, daar wil ik dan een verhaal over maken, wat echt van kaft tot kaft gaat. En ja, ik ben aan begonnen inderdaad 5 jaar geleden en gaan zoeken. Ik ben Jacques tegengekomen. Dat verhaal van Jacques is een rode draad in het boek geworden. En ik moet je eerlijk zeggen dat in allebei die dingen, dus zowel in die sociaal-economische geschiedenis, want die zit om dat verhaal van Jacques heen, als in dat verhaal van Jacques, gingen voor mij steeds nieuwe luiken open. En nieuwe lagen kwamen tevoorschijn. En het verhaal heeft me steeds meer verbaasd in hoe groot en hoe groots het is, die geschiedenis. Wat daar gebeurd was, het geluk van de jaren 50. Daarom heet het ook het geluk van Limburg. En in het verhaal van Jacques verbazen mij ook weer hoeveel weer lagen en wat voor tragische wendingen. Dus in alle opzichten kreeg ik de hele tijd meer aangereikt dan ik op had durven hopen. Ja, want juist ook het verhaal van Jacques zit ook een hoop tragiek natuurlijk. Hè. Je zit in een mijnomgeving. Alles is mijn, toch waar, Jacques? Alles was mijn, alles draaide om de mijn. Ja. Iedereen verdiende daar hun geld mee. Het was status. Ja. Je moest de beste zijn in die regio. Ja, en ik was ook voorbestemd om mijnwerker te worden. Hè. Want wat zeiden ze? De hupste heng om ondergronds te gaan, of zo was het? Nou nee, ik wilde schoolmeester worden en zanger. En toen zei mijn vader, ja, je hebt ook mensen die willen piloot worden.
Punt. Klaar. En dus daar werd niet aan getwijfeld. En toen ik volhardde in mijn mening, zei mijn vader van... Ja, jong, je bent ondankbaar. En wie hoog vliegt, die kan diep vallen. Dus ik was te ambitieus. Ik mocht ook niet naar de HBS. Ik moest als kind van de mijnwerker dan maar naar de MULO. Want dat was goed genoeg voor mij. Ja, de tragiek ook een beetje van dit verhaal. Iedereen moest en zou eigenlijk in die mijn werken. Ja. Hoe belangrijk was die mijn voor de regio? De trots feitelijk eigenlijk van Heilust. Je hoorde erbij als je bij de mijn werkte, toch? Ja, absoluut. Ja. Maar dus op allerlei niveaus was die mijn een magneet waar je bijna niet aan kon ontsnappen. Want als je kijkt naar het grotere project van Staatsmijnen en de kerk bij elkaar en de staat natuurlijk, die waren erop uit om natuurlijk gewoon maximaal die schatten in de grond te gelden te maken. En daarvoor hadden ze een bepaald soort beroepsbevolking nodig. En mensen die gezond en fit waren, die gedisciplineerd waren, maar die ook heel gedwee waren. En dus, weet je wel, zij deden wat degene boven hen ze zei. En daar is jarenlang aan gebouwd. Er is ik noem dat social engineering, is daar gewoon een transformatie geweest. Nou ja, gewoon de mijnwerker is gekneed en gevormd. Hij heeft er een traditie bij gekregen. Een eeuwenoude traditie van het mijnwerk zit ons in het bloed. En dat wordt van vader op zoon overgeleverd. En daar is een hele cultus omheen ontstaan die heeft gemaakt dat die hele streek... Dus uiteindelijk was er alleen nog maar mijnen over. Dus ook economisch was het een monocultuur, maar ook in cultureel opzicht of in psychologisch opzicht. En stiekem was het eigenlijk heel bijzonder dus dat je een dissident hebt gevonden. Want hij was degene die zei van ja, Amahula, ik ga niet die mijn in. Ja, ik denk dat er meer Shakis zijn geweest, maar ik trof gelukkig deze. En hij kan prachtig vertellen hoe hij in verzet komt tegen dat dwingende keurslijf. En is mens wit voet je weer en welste warm op Hemajor. Dat ziet me wit van hele al. De lange Jan, Jans mächtig stoor. Dan steht er door, kijk wie een vriend. Der immer op dich wacht. Wo ist der Mensch van Hele, der Not hat gesagt. Kie gestoord, daar steht er lange Jan. Daar is de langste kerel die over hele kieken kan. De lange Jan, kent je de king? Des jaar gerade zo bekend wie onze ring. En wat me wel en wat me deed, dan is lukken echt niet geet. Voor leven, hoeveel maakt me zich zo druk? Want we hebben het geluk te leven. Welk malheur dat die ook treft, houdt toch altijd het besef van leven. En welk nooit zorg wordt gebracht, is gedachte gives kracht van leven. Want leven dat alleen is formiteerd als alle geld beheer.
alles vergeten ben los. En ben stil of zeg zagen, het kunt groot wie veel dagen. Mega kans. Hij meg en zing zo lief dat ik denk aan